Ik blik toch heel even terug op het eerste deel. We hebben het gehad over hoe werkt geld als een ruilmiddel. Daar zat het verhaal van het Griekse eiland in verwerkt. Om te begrijpen van oké, we zijn aardig geprogrammeerd en geconditioneerd. Maar nu weten we beter. We weten ook dat eigenlijk alle macht en liefde in onze eigen handen ligt. En dat we daar gereedschappen voor hebben. Die zijn ontwikkeld. Met de URA ligt alles in onze handen. We hebben de complementaire munt, daar hebben we kennis mee gemaakt. En we vroegen ons toen af, wat kan er nog meer met de URA? Dat was die cliffhanger waarin ik echt zag van, gaan we nu stoppen? Nou, we gaan nu weer verder. We hebben het net gehad over fase 1. En dat is al operationeel, dat draait al sinds vorig jaar. Maar we hebben ook een fase 2 van de URA. De URA evolueert mee in de transitie die wij met z'n allen realiseren. Want als de omzet van euro's naar URA's stijgt, dan kan de euro omgezet via het investeringsmandje gaan renderen. En het investeringsmandje, daar hebben we het ook in die eerste fase over gehad. Dus het investeren in grondstoffen, het investeren in natuurkrachten, het investeren in midden- en kleinbedrijf, het ondernemen, en in onszelf. Dat is dat mandje. En door dat mandje en de inflatie van de euro zal er dus een waardeverschil ontstaan tussen de URA en de euro. Nu is het 1 op 1. Dat is de fase 1. Maar ja, als die URA steeds krachtiger wordt door ons en de euro alleen maar minder waard wordt door inflatie, dan moeten we met een koersverschil gaan werken. En dat kan dus real-time. Dan zullen we dus per moment moeten gaan kijken wat is die waarde van die euro nog. Het kan dus zover komen dat die eens gekochte URA voor 1 euro, als je hem weer moet omwisselen omdat je toch nog iets in die oude wereld moet doen, dat je dan op een bepaald moment 2 euro of 3 euro gaat krijgen. Niet dat de URA zoveel meer waard is geworden. Nee, die euro is zoveel minder waard geworden. Dat is die verdamping, die 42 miljard waar we nu per jaar tegenaan zitten te kijken. Dus u uit het niets gecreëerde euro's, gebaseerd op schulden, krijgen via de URA weer een reële, echte waarde. Dat is wat de URA uiteindelijk voor je doet. Het is ook dat de URA een zeer snel betalingsnetwerk wordt, wereldwijd. Dat is nu al, maar in het kleine. Dus we kunnen wereldwijd transacties doen, lokaal, maar ook wereldwijd. Zonder dat we het SWIFT of het SEPA-systeem van de oude bankiers nog nodig hebben. Niemand zit er meer tussen. We doen het allemaal zelf, binnen onze eigen software. Je zag hem, hè? David was er weer met zijn URA'tje. En in fase 3 zijn we al heel veel verder. Of misschien niet, misschien is het al over een jaar. Als de euro in hyperinflatie gaat, zoals nu bijvoorbeeld ook de Turkse lira, of het komt tot werkelijk een crash, dan ontkoppelen we met het oude systeem. Dat wil je niet meer dan. Dus dan hebben we nog wel de URA, maar niet meer de euro. Want dat is waardeloos. Dan kun je vrachtwagens tegelijk naar de slager brengen voor een stukje worst. Dat is al vaker voorgekomen in de wereld. Dus daarna is de URA in zijn geldcreatie op basis van productie. We gaan het helemaal omgooien. Dus op ons, de uren en arbeid. Dat gaan we in het collectief realiseren. Dat is het voleindigen van die transitie. Dus niet meer op basis van schuld, zoals nu met de huidige euro. Dat hebben we in deel 1 bekeken. Dat gaan we niet meer doen. De URA-geldcreatie staat onder volledige controle en beheer van jullie. Dus van de samenleving en niemand anders. Zo hoort het.
De omvang en groei van geldschepping wordt gemonitord en in balans gehouden ten opzichte van het bruto binnenlands product. Wat hebben we nodig aan geldstromen om alles in welvaart en welzijn met elkaar te regelen? Meer is er ook niet nodig, maar ook niet minder. Het is allemaal te monitoren. Dat is allemaal te regelen met elkaar. Dat is het moment ook dat we via de algemene ledenvergadering van de Europese Be of Joy coöperatie de finale halen in alles wat we doen. Er gaat een herwaardering komen van uren en arbeid, van de URA. Die spreken we af met alle betrokken leden. Want hoeveel uren gaat een tuinman of een piloot per uur nog verdienen? Wat krijgt een vuilnisman? En wat een dokter? Misschien moeten we alles eens gaan herwaarderen. Misschien verdient eigenlijk een vuilnisman wel veel meer als wie dan ook. Dat is in liefde met elkaar omgaan. Dat bepalen we gezamenlijk, zodat er een goede waarde, herwaardering is van de URA per beroepengroep. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Nou, op onze websites kan je hier nog veel meer over lezen, maar het is even om te proeven waar we nu zijn en waar we naartoe gaan. En dan komt, als je eenmaal de URA hebt geïntegreerd, en dat is al, maar dan zo massaal als we het wensen, dan is het fijn om ook het URA-platform te hebben. Het financiële platform waar we van zeiden, dat is die groene balk, knip hem door. Dat is ook nog steeds in die fase 1. Daarin wil ik jullie ook uitnodigen om deel te gaan nemen met zoveel anderen inmiddels aan het URA-platform. Want daar creëren we inmiddels al een nieuwe samenleving en een betere wereld. Omdat we daar wel aan de knoppen zitten en wel bepalen wat we met ons geld doen. En er zijn nog best veel leuke producten ook te koop. En het is instromend, steeds meer rekeninghouders, meer leden. En door die aansluiting met 210 landen groeit het internationaal. En het URA-platform, dat geeft jou dus een URA-betaalrekening, een URA-munt als rekeneenheid. Maar het kan dus ook 1 miljoen betalingen wereldwijd in real-time per seconde realiseren. Nou, zover zijn we nog zeker niet, maar dat is nogal capaciteit. Betalen met het mobieltje, want die kunnen we ook op een goede manier gebruiken. Maar ook via internet en toekomstig zeker weer ook met geld, contant geld. Nooit opgeven, terwijl het er nu dus uitgaat, het verdwijnt. Ze zitten het overal te blokkeren en uit te faceren. Maar binnen die bankrekening die je dan hebt, die URA-bankrekening binnen dat URA-platform, er zit ook een marktplaats, er zit ook een webwinkel, er zit een bedrijvengids en later, als we groot genoeg zijn, ook een inkoopcollectief. Er zijn al inkoopcollectieven in Nederland die lokaal functioneren, rechtstreeks inkopen bij de boer, distributie in de woonwijk. Het is er allemaal. Alleen dan gaan we het nationaal of internationaal zelfs doen. Wij bepalen weer waar we kopen, niet de tussenhandelaren van de supermarkt. Want het zijn er maar 4 en die knijpen iedereen en alles af. Dus voor ons worden de prijzen beter, maar ook voor de producenten worden de prijzen beter. Het komt meer in balans en we kunnen ons ook meer afstemmen aan de behoeften. Wat willen we nog, wat willen we niet? Dat bepalen we allemaal via dit platform. Maar er zitten ook instellingen in waarin je je privacy volledig kan waarborgen of misschien iets meer van jezelf kan laten zien. Dat bepaal je zelf. Je kan in ieder geval met elkaar ook communiceren via een e-mailsysteem. Het zit allemaal erin. Je kan berichten ontvangen, je kan berichten versturen. Dus het is heel persoonlijk. Dus het is veel meer als maar een bankrekeningetje. Het is een compleet pakket om de hele economie op gang te brengen, lokaal, met elkaar. Het is heel persoonlijk. Er zit dus ook, dit is een printscreen van de website, er zit ook een vraag en aanbod dus in. Elke behoefte, elke nood, die kan daar gevonden worden. Althans, dat is de bedoeling, want het is nog niet mega groot zoals de marktplaats die we kennen. Maar het is ook heel verfijnd.
Je kan ook in je regio, dus bijvoorbeeld die instelling van die ene blauwe lijn hier aan de linkerkant, je kan verfijnd zoeken in een zone van 5 kilometer of 10 kilometer rond je woonplaats. Wat is daar al beschikbaar? Of kan ik aanbieden? Je kan via de rechterblauwe knop kan je ook je taal instellen. Nou, dat worden er uiteindelijk 210 als het nodig is. Nu is het alleen in het Nederlands en in het Engels. Kortom, er zitten heel veel verschillende zoekfuncties en instelmogelijkheden binnen dat platform. En je voelde hem al een beetje aankomen. Wat er nog steeds dus eigenlijk binnen het URA-platform gewoon keihard nodig is om het verder te doen laten groeien, dat zijn meer producten en diensten. En dat is een luxe positie dat ik dit kan zeggen, want dit zijn allemaal voorbeelden van producten en diensten die er nu al in zitten. Dat zijn er volgens mij al een paar honderd. Maar ja, dat is niet heel Nederland. We zitten in een luxe positie in de geschiedenis van het Nederlandse alternatieven eigenlijk. Er zijn al heel vaak platformen gelanceerd om het toch voor elkaar te krijgen. En het waren vaak veel producten en diensten, maar geen deelnemers en zeker niet geld. En bij ons is het andersom. We zitten met aardig wat mensen al, we zitten met behoorlijk wat geld. Maar dat wil gaan circuleren, dat wil zijn weg vinden, dat wil niet dood daar neerliggen zoals die 42 miljard of 420 miljard aan spaargeld. Dat wil in actie komen. Dus producten en diensten zijn heel erg nodig. Dus ik hoop ook dat de MKB'ers die hier aanwezig zijn, dat die daar gehoor aan gaan geven. En een markt ontdekken om hun omzet te gaan vergroten. En misschien stiekem weg ook mee te bouwen aan die nieuwe wereld. Want de laatste 2 jaar zijn de MKB'ers heel hard getroffen. De jaren daarvoor ook. En het wordt steeds erger. Maar we weigeren toe te geven aan het plan. Het plan is om iedereen kapot te krijgen binnen het midden- en kleinbedrijf, zodat de multinationals alles nog gaan outsourcen. Daar gaan we toch niet in mee? Hier ligt je kans. Want de meerwaarde van het URA-platform, dat is onder andere, de URA genereert extra geldstromen. Het vergroot de omzet en de liquiditeit van het midden- en kleinbedrijf, maar ook van de particulier. Maar nogmaals, het MKB is voor 90% de motor van onze economie. En die willen we toch niet kapot laten maken door een paar grote jongens, die persoonlijk heel klein zijn. Het is een beetje het kleine piemeltje met de grote auto, dat zijn de multinationals. Het versterkt de koopkracht van onze consumenten. Maar het geeft ook positieve gevolgen voor de reële economie, en daar gaat het toch om. Coöperatieve investeringen op lokaal niveau. Dat zie je met die globalisering en met die lockdowns, wat er gebeurde. En ene keer, schappen leeg, willen we toch niet meer? En het kan, hè? Er zijn veel voorbeelden van het coöperatieve, bijvoorbeeld in Mondragon en in Marileda in Spanje. Tientallen jaren, coöperatief vanuit een groep zoals jullie. Die krijgen ze niet kapot, die zijn ook niet gevoelig voor welke crisis dan ook. Die draaien altijd in welvaart en welbevinden, zoek ze maar op. Marileda en Mondragon. Het lost dus ook de kapitaalschaarste op en elke financiële crisis. De URA blijft in het lokale netwerk circuleren. Dat zijn alle meerwaardes van zo'n platform. En nu over dat doorpakken, want daar hebben we het ook over gehad. Want het wordt echt tijd hoor, om gewoon een keer door te pakken of te zwijgen voor altijd en tevreden te zijn met wat ze over ons uitrollen. Dat mag ook. Als dat je comfort is, doe maar. Dat is fase 2. En in fase 2 is het meer dan ooit hiervoor belangrijk geworden dat we nu een keer over de streep gaan met de eeuwigdurende ledencertificaten. Het zijn de mede-eigenaren van de coöperatie in wording. En het wordt nu een Europese coöperatie, dus die blauwe doos die je daar ziet. Want we waren eerst nationaal, maar we zijn inmiddels internationaal. In meerdere landen, ook in Europa. En dan ligt het voor de hand om meer te gaan kijken naar de Europese coöperatie en de Europese wetgeving, zodat je dat geneuzel op landelijk niveau overstijgt. Kunnen ze je ook niet daarop pakken. En die coöperanten,
Die 10.000 ELC-houders, die kunnen dus ervoor zorgen dat ook fase 2 en fase 3 kan worden uitgerold binnen dat coöperatieve financiële platform. Want dat is nodig. Dat is de laatste kans die we nog hebben. Al die andere kansen hebben we al laten lopen. Dit is het enige wat nog over is. En die fase 2 houdt in dat we de transitie in vrede met elkaar kunnen doen. Zonder strijd. Want dat winnen we nooit. En dat doen we via de oude wetten en regelgeving, maar dan op een positieve manier. We draaien alles om. Dat doen hun ook. Satanisten draaien alles om. Wij draaien het weer terug. Dus we houden de verbinding met die oude wereld waar we allemaal uitkomen. Want als we eenmaal in dat Ura-platform participeren en je bent een bakker en je verkoopt je broden in Ura's, maar de mail die je van de boer moet halen, die zegt Ura, wat kan ik daarmee? Misschien dat? Of ik wil euro's. Dan moet je ze toch kunnen omwisselen. Die Ura moet je toch kunnen omwisselen, daar had ik het al over. Dus je moet ze weer terug om kunnen wisselen naar Ura's. Van Ura's naar euro's. En dat kan in de fase 2 via de Be of Joy service. Maar wat ook kan vanuit die coöperatie, dat is dat je je eigen IBAN-bankrekeningnummer gaat aanvragen bij Be of Joy service. Dan levert die binnen jouw coöperatie jouw unieke IBAN-bankcode. Dan kan je binnen het SEPA-systeem al je betalingen doen. Nou, als jij dus deels participeert in het Ura-platform en deels nog in die oude wereld, heel normaal, want niet 17 miljoen mensen gaan in één keer om, dan kan je salaris toch gewoon nog op je IBAN-bankrekening komen. En de andere betalingen kan je daar toch ook regelen. En de rest creëer je al in die nieuwe wereld. Dan gaat het geleidelijk, stapje bij beetje. Dan krijg je de wet van de communicerende vaten. Langzaam gaat het de goede kant op. En je krijgt ook een debitcard, geen creditcards meer, want dat is rentebelast en dat willen we er nou juist uitslopen. Want we zitten nu eenmaal in een wereld waar steeds minder met cash gebeurt. En zolang we in die transitie zitten, is het toch fijn dat op die plekken waar ze allemaal zeggen, nee, geen cash meer. Ik maak het zoveel nu mee, ik heb geen keus meer. Ik kan helemaal niks meer kopen en verkopen zonder het teken van het beest, want daar komt het gewoon op neer. Dus laten we zolang het nodig is, toch nog de tools houden, de verbinding houden met die oude wereld. Dat is fase 2. Die zit er nu aan te komen. Dan zijn we er, hè? En als we dan echt doorpakken met die 10.000 aandeelhouders binnen een eigen coöperatie, gaan we naar fase 3. En dat is het rijbewijs binnen die oude wereld. Want weet je, je kan heel goed auto rijden en geen rijbewijs hebben en misschien nooit schade maken en de beste chauffeur van de wereld zijn. Maar zo gauw je op de openbare weg komt en je wordt aangehouden, dan houdt het op. Dus laten we, dat zou mijn advies zijn, gaan voor ook een internetbankvergunning. Dat is een hele lichte vorm. Maar als jij meer dan 6 miljoen in kas hebt of hoger en je gaat vermogensbeheer doen, je gaat investeringen doen in vastgoed en in projecten, we gaan echt aan de gang, dan kan je beter maar dat rijbewijs hebben binnen dat financieel systeem, dat de oma-agent gewoon niks kan doen. Dan moeten ze zich houden aan hun eigen regeltjes. Maar we bepalen zelf de vorm. Ik denk dat het belangrijk is dat ze ons niet meer kunnen stoppen en dat we hun verslaan op hun eigen regels. In vrede. Dat is fase 3. En hier zie je eigenlijk in één klap het hele overzicht van waar ik het over heb. Dat die 10.000 ELC-houders alles gaan mogelijk maken. Die fase 1, die draait al. De nieuwe wereld wordt gecreëerd. Geld klotst er rond. Mensen zijn aanwezig. Nu nog de producten en diensten. Meer dan wat het nu is. Met fase 2 erbij, die verbinding met die oude wereld, heb je eigenlijk in fase 1 en fase 2 heb je het nieuwe bankieren en het oude bankieren in de basis eigenlijk al helemaal op je zak. Het zit in je coöperatie, waar je mede-eigenaar van bent. En om door te pakken, dat je echt groot kan gaan uitpakken, neem fase 3 erbij. Dus alle modules zijn in één, binnen die coöperatie. En wie is de eigenaar? Jullie. Niemand anders meer. En dit is nog even het hart van de Be of Joy. Dat is de Europese coöperatie. We hebben het gehad over de Ura en de euro, inwisselbaar met elkaar. Het wordt digitaal geld, maar het wordt ook contant geld. Van daaruit
komt mogelijkerwijs die zilvervloot bij ons binnen, dat we gaan coöperatief sparen. Die 420 miljard zou prachtig zijn als die overschuift. Kunnen we daaruit die 135 miljard op tafel leggen om die armoede de hele wereld uit te pompen? Dan in één keer is Nederland weer van invloed in die hele wereld zoals het nu ook is, maar dan op een goede manier. Wauw, weer Nederland. Zou prachtig wezen, maken we gelijk een heleboel goed. En het ligt niet in jullie, het ligt in het collectief bewustzijn. Het gaat veel langer terug. Vanuit dat sparen komen we dus bij het midden- en kleinbedrijf. Bij de debiteurenservice, daar gaan we het over hebben. We gaan dus die economische motor, gaan wij vanuit het sparen, gaan we die ondersteunen. Het geld komt terug hoor, maar even die boost. Want nu kunnen ze nergens meer terecht. Ja, moeilijk. En we hebben dus dat inkoopcollectief en het investeringscollectief. Die hele rij waar we het over hadden, van gezond water, zuiver water, schone energie enzovoorts. En de MKB en de particulier kan via die blauwe lijn, lokaal en globaal, zich bedienen van die webwinkel, bedrijvengids en de ledenmarktplaats. En, zoals daaronder staat, het bankieren gaat via de mobiel, internet, PIN en uiteindelijk cash. Uit die hele dynamiek, de wet van de grote getallen, gaat uiteindelijk rendement ontstaan, winst. Dat betekent dat de coöperant op basis van zijn aandeel dus winstuitkering gaat krijgen. Dat kan je ook zien als een stukje inkomen. Want het gaat nu niet meer allemaal op die piramide naar boven. Het gaat niet meer naar die paar mensen. Het gaat nu allemaal weer terug naar ons. Dit is wat er gebeurt als we dit groots aan gaan pakken. En nog heel even over dat rendement. Dat kan alleen maar ontstaan op basis van natuurlijke groei. Rente, dat is via een contract afdwingbaar. Dus je moet rente altijd betalen, ook al heb je het niet. Dus of je nou failliet gaat, of je huis uitgezet wordt, het maakt ze niet uit. Rente betalen of weg. Je bent alles kwijt. Rendement heeft dat niet. Dat kan alleen op basis van die natuurlijke groei. En ik heb daarvoor het moestuintje genomen als voorbeeld. Onze uren, onze arbeid investeren we in combinatie met de natuurelementen, regen, zonneschijn. We gaan die grond bewerken, zaden. We gaan zaaien. En uiteindelijk, met al die uren in arbeid en die natuurelementen, komt er een oogst. En in eerste instantie gebruik je het voor je gezin. Voor dagelijks van te eten, maar het wordt steeds meer. Je gaat de diepvriezer vullen, voor het verdere jaar. Er komt nog meer uit. Laten we in potten gaan wekken. Maar op een bepaald moment is het gewoon over voor jou. Je hebt genoeg voor het hele jaar voor je gezin, maar die tuin die ontploft. Dan kan je het wel weggeven, maar je kan het ook verkopen tegen een billijke prijs aan je buren, aan je woonwijk. Dat is je rendement. Dat is een toevoeging. Het gaat niet ten koste van wie dan ook. Dat is rendement. Maar er zijn vele soorten rendement. Die worden vaak niet meegenomen. Die gaan over ons. Want financieel rendement is prachtig. We hebben daar straks een stukje waardevastheid in, op basis van natuurlijke groei. Maar als we dat eenmaal hebben, die comfort, die zekerheid van ontspannen daarin, onze financiën gaan goed, onze welvaart groeit, ons welbevinden groeit, dan kunnen we ook eens gaan kijken naar een goed beheer van al het leven. Want onze aarde wordt vergiftigd, het leven wordt vergiftigd. Heel subtiel, maar het gebeurt. Dus we kunnen ons gaan richten op het ecologische stuk. Kunnen we in gaan investeren. En als wij dus uiteindelijk financieel en ecologisch nagenoeg op orde zijn, dat kan, dan gaan we ons ook emotioneel veel beter voelen. Er komt rust. Oorlogen zijn er niet meer. Ziektes verdwenen. Op het moment dat je emotioneel veel beter bent, kan je ook veel makkelijker de verbinding aangaan met jezelf, maar ook met de ander. Op een zuivere manier. Het vertrouwen groeit en de levensvreugde groeit. Dat is wat er gebeurt. En als je dan financieel, ecologisch en emotioneel op orde bent, of bijna op orde bent, dan gaat het sociaal ook veel beter. Er komt veel meer openstand voor vernieuwing en medemenselijkheid. En medemenselijkheid is een ander woord voor liefde. We gaan weer werkelijk in liefde. Maar dat kan ook, want de basis daarvoor is al op orde. En als je financieel, ecologisch, emotioneel en sociaal op orde bent,
Dan kom je in het transitionele. En als je daar helemaal in komt, dan wil je niet anders meer. Dan begint het echt te kriebelen. Want dan gaat je bewustzijn, net als die moestuin, ontploffen. Er komt geen eind meer aan het creatieproces van jezelf. Dat is die DNA die helemaal op orde is. Dan kom je op een niveau dat je eigenlijk alleen nog maar dienstbaar wil zijn. Ik praat hier puur uit mijn eigen levenservaring, die ik met jullie deel. In die zin zijn we redelijk universeel met elkaar. Maar ik kan je garanderen dat eenmaal in het transitionele verkerend, dat het leven werkelijk één groot feest wordt. En dat staat er ook. Lees hem maar, van boven naar beneden. Dat is wat je krijgt. Dat is je rendement. We worden echt weer blij. En voor de motor van de economie, dus voor het MKB, want dat is onze motor, economisch gezien, hebben we dus ook allemaal producten ontwikkeld, diensten ontwikkeld, die wij vanuit het collectief verder kunnen helpen, zodat hun verder geholpen worden en daarmee helpen we onszelf. Want uit die uren, die dus in contant en digitaal binnenkomt en dus collectief sparen wordt, zoals we het net al hebben besproken, kwam dus ook die MKB-debiteurenservice, vorige plaatjes. Dat is een 100% bevoorschotting van facturen, beter bekend als factoring op debiteuren. En wat is dat nu? Wel nu, als een schilder klussen heeft geklaard hier in de buurt, en hij heeft allemaal opdrachten afgerond, en hij heeft facturen gestuurd, maar die worden niet direct betaald, zo gaat het nou. Maar hij heeft al nieuwe klussen, maar daar moet hij materialen voor kopen die hij niet kan kopen omdat de facturen nog openstaan. Dan is het heel fijn als het collectief zegt, geef die facturen maar aan mij, dan betalen wij jou al direct een groot deel uit. Dan kan je verder met je geld, dan kan je investeren en verdere omzet. Dat is bevoorschotten, dat is factoring. En vanuit ons collectief kunnen we dus 90% van wat die open heeft staan, bij al die klanten, kunnen wij voorschotten opgeven. 90%. Normaal is dat, want dit is een bestaand fenomeen, factoring, geven ze tot 60-70% hoog uit. 10%, dus 90% wordt uitgekeerd, 10% wordt gereserveerd in het omslagsysteem. Dat is een variant op de G-rekening. En daaruit kunnen na 3 maanden de belastingen worden verrekend uit het omslagsysteem. Want je hebt nou eenmaal verschillen in BTW, aankoop, verkoop. Er zijn allerlei zaken die je moet betalen. Vergeet niet, we zitten nog stuk in een oude wereld. Daar kan je niet zomaar uit. Dus de gemiddelde 46 dagen, dat wordt korter. Normaal zit je gemiddeld 46 dagen op je uitbetalingen te wachten van je facturen. Dat wordt door ons collectief een stuk korter. Dus die ondernemer wordt enorm geholpen. De transactievergoeding aan ons, de debiteurenservice, is 1%. De risicobevoorschotting in euro's, dat wordt 2% verzekeringskosten. Want wij willen geen van allen een buil vallen. Als er soms facturen tussen zitten die niet uit te betalen zijn, kunnen we heel veel geld verliezen. Dat kunnen we afdekken door een verzekering in Nederland. Het is niet zaligmakend, maar wel risicodekkend. En wil die ondernemer straks uiteindelijk in fase 2 komen met de euro, ja, dan zal die toch omwisselkosten moeten gaan betalen als ondernemer. Want wij betalen als collectief wel al die kosten de hele tijd. Nou, dan wordt het ook eens tijd dat de ondernemer daar ook wat voor betaalt, want hij wordt aan de andere kant enorm geholpen. En via het inkoopcollectief, het investeringscollectief, kunnen wij investeren in zijn voorraden. Want daar zit bij de ondernemer vaak het geld. In zijn voorraad bouwmaterialen of granen of wat dan ook. Daar zit gigantisch veel geld. En we weten dat dat uiteindelijk door onszelf geconsumeerd gaat worden. Dus wij investeren in een zekerheid en de ondernemer wordt gevrijwaard van zoveel geld in zijn onderneming vasthouden aan voorraden. Dat kunnen wij overnemen. En als het meel is, lachen, gieren, brullen, want er wordt er straks door die bakker broden van gebakken. Dus uiteindelijk wordt het weer omgezet naar geld. En dit is een klein beetje proeven aan een hele waaier van allemaal producten die ontwikkeld zijn voor het MKB.
Want er is veel meer. Maar een MKB'er is helaas ook verplicht, en soms is het ook wel goed voor jezelf, om een boekhouding aan te houden. En ze hebben allemaal te maken met een belastingdienst. Nou, we hebben gezien in het alternatieve dat daar het uiteindelijk op misging met de Belastingdienst. Die grote waakhond, die ook via allerlei mechanismes tienduizenden gezinnen zomaar sloopt. Mensen die zich ophangen, kinderen die uit huis worden geplaatst. Dat is de Belastingdienst, hè? Dus denk niet dat wij daar even zo tegen kunnen zeggen van, nou, we doen het anders. Dan moeten we eerst groot worden. Daarom ook dat wij dus de euro en de URA gelijk hebben gesteld. Omdat dat het enige is wat de Belastingdienst accepteert. En omdat we nog maar in fase 1 en fase 2 zitten, houden we ons gemak. Lijkt me niet meer als normaal. Op het moment dat wij het niveau hebben van een multinational, dan kunnen we ook eens aan die tafel gaan zitten. Net als die multinational, die gewoon zegt, tak, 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 dit wil ik en anders ga ik weg. Kan hoor, die kunnen met ons collectief zo weg. Maar daar zijn we niet. Dus vanuit de webwinkel, de ledenmarktplaats, is er een omzet. Of je nou particulier bent of MKB. Via de administratie heb je een URA naar euro. En dan kan je het verrekenen in euro's voorlopig met de Belastingdienst. Dan ben je schoon, heb je geen problemen. Rust in de tent. Maar je administratie kan je downloaden via de software. De software waar we het hier over hebben de hele tijd. Dus je kan het in je boekhoudpakket, kan je batches exporteren in de MT49, in de CSV, in de Excel en de PDF. En als er andere formaten nodig zijn, kan het geprogrammeerd worden. Ik wil er alleen maar mee zeggen, je kan alles in je boekhoudprogramma importeren, de dagelijkse mutaties. Maar toekomstig komen er ook koppelingen in het boekhoudpakket, naarmate dat het MKB dat wenst en verlangt, het collectief. Dan wordt er geïnvesteerd in de programmering. Want zowel zakelijk als privé zijn dan de rekeningen te koppelen aan je boekhoudprogramma. Bankmutaties tot en met 7 jaar terug. Dat kan nu vaak niet eens meer, dat kan maar tot een paar jaar. Maar tot 7 jaar terug kan je straks gewoon downloaden. En ook geen dubbele bankmutaties om in en uit te lezen. Er zijn in de praktijk allerlei calamiteiten waar de ondernemers tegenaan lopen. Dat hoeft niet. Dit is waar een MKB op kan gaan rekenen. Maar er zijn voor ons allen nog veel meer extra mogelijkheden. Als eenheid, individueel en coöperatief. Hij is ook al voorbij gekomen in een ander plaatje, dat is het Bill-Free-programma. Dat is vanaf €100.000. Want weet u het nog, de banken gingen klappen in 2008. En toen was er zo'n minister, een volksvertegenwoordiger, zo vriendelijk om de banken te redden. Dat was met bail-out. Tientallen miljarden. Dat was wel ons geld, ons belastinggeld. Maar goed, het was nodig. We gingen ten onder. Toen kwam bail-in. Iedereen met €100.000 tot een $500.000, dat is het midden- en kleinbedrijf, de middenklasse, risicodragend. Gaat er iets mis met een bank, ben je al je geld kwijt. Inmiddels zit er negatieve rente op. Dus toen hebben wij gezegd, oké, je hebt bail-out, je hebt bail-in, dan gaan we bail-free doen. En dat is een bescherming van de spaargelden tegen bail-in van de banken. Dat is dat je kan gaan investeren in de reële economie en rendement kan geven aan die mensen. Want als iemand met bail-free meedoet en hij legt €100.000 vast in dat contract, heeft hij 80% vrij en 20% vast voor 5 jaar. En het is precies die 20% waar het ons om gaat, dat we de reële economie kunnen helpen, de mensen. Want anders zoek het maar uit met je geld. Ze moeten er iets voor teruggeven. En dan krijgen ze ook nog rendement na 5 jaar. Dus dat is voor de mensen met €100.000 en hoger. Die zal maar net je huis verkopen, het op de bank hebben staan en die valt om. Trouwens, wisten jullie al dat al het geld wat nu op de banken staat niet eens meer van u is? Het is een vordering op de bank. Officieel is het al niet meer van jou zo gauw het op de banken staat.
nu. Dat even terzijde. Hypotheken stoppen we mee, want als je hypotheken wil doen binnen een financieel collectief, dan heb je een hele zware bankvergunning nodig en dan krijg je 20 kijkers op je en dan kan je niks meer. We willen dat niet. We willen niet al die controle. Dus als je geen hypotheken meer doet vanuit het collectief, maar sommigen hebben allemaal een koopwoning, maar die hangen nog aan die hypotheken van die oude banken. Dan kunnen we dus vanuit het collectief zeggen, we gaan de hypotheken aflossen bij de bank, dus we kopen je uit. En je krijgt van ons vanuit het collectief een huurkoop of een leasecontract in plaats van een hypotheek. En dan ga je dus gebruikskosten betalen aan het collectief. En zo langzaamaan komt zeg maar de investering rentevrij. Van het collectief komt geld weer terug bij het collectief. En kan je aan het einde van de rit zeggen van nou, het is allemaal gehuurd geweest voor een lange periode. Het is een huurkoop geweest. Nog 1 euro en dan is het voor mij. En dan is het geld weer binnen het collectief en dan kunnen we de volgende uitkopen. En zo transfereren we ook in de hypotheekmarkt, zonder dat we in hypotheken zitten. We doen het in huurkoop en lease. En ook dat geeft weer rendement op die spaargelden. Want het hoeft niet allemaal voor niks. Iedereen heeft er toch keihard voor gewerkt. Het is toch al mooi dat we op deze manier elkaar vrijmaken. Als mede-eigenaar binnen het collectief heeft iedereen 1 stem. Dus al heb je 100.000 aandelen, het gaat niet helpen. Iedereen heeft 1 stem. Dat is een democratisch beginsel, waardoor je ook het referendumrecht, directe verkiezing op een onderwerp kan invoeren. Het is een beetje zoals het Zwitsers model, maar dan wat sneller en beter. Op een A4'tje, als we gaan investeren, moet er op een A4'tje staan waarin we gaan investeren, hoe lang het duurt, wat het kost en wat het rendeert. Jip en Janneke taal, moet iedereen begrijpen. Als je dat via internet doet, kan iedereen meestemmen binnen een week. Ik doe mee of ik doe niet mee. Want daar ben je vrij in. Maar op die manier kunnen we aan de gang. Dat is het beslissingsrecht op de beoogde investeringen. Die eerste, het democratisch beginsel, heeft heel erg te maken met die verklaring van vrede en de 12 punten van verandering. Hoe bestuur je met elkaar een land? Want het is heel grappig, soms vallen we zonder regering. België staat er zeker onbekend, maar ook Nederland heeft het wel eens meegemaakt. Het ging niet slechter met het land zonder bestuurders. Het ging eigenlijk wel goed. Dus het geeft iets aan. Als je geïnteresseerd bent in de voorbeelden van Bill Free, dan is dat op de United People Foundation website is dat te vinden. Dus onderin, links, inspirerende projecten. Daar zit het knopje Bill Free en dan kan je zien waarin onder andere wordt geïnvesteerd. Het is allemaal nog niet zo heel veel. Het komt omdat er ook nog niet zo heel veel geld is. Maar je kan wel proeven hoe er in ondernemingen wordt geïnvesteerd. De vraag is, waar wil jij voor gaan? Want alles is vrij. Jij hebt een vrije wil. Hier zit geen manipulatie, in de buitenwereld wel. Dat is het lastige. Maar waar wil je voor gaan? Wil je blijven in het oude dualistische parasitaire systeem? Je weet hoe het nu werkt. Alle waarde wordt onttrokken. En we worden gedomineerd om daar te blijven. De gele lijn, daar hebben we het over gehad. Dus of pak je nu je verantwoordelijkheid met een eigen financieel platform. Het is er. We hoeven niet meer te wachten. Het is lang anders geweest, maar nu is het klaar. Want als zonen en dochters van de Schepper kan je werkelijk bergen verzetten. Denk aan Nick, zonder armen en benen. Huisvestingsproject, zoveel andere dingen. Maar mensen kunnen alles, maar dan wel als eenheid in diversiteit. Dat lichaam wat we vormen. Werkelijk durven staan en wie we zijn. In het begin van de Bijbel, er staat op een bepaald moment, laten wij, dat is meervoud, mensen maken gelijk ons. Spiegels. Als wij spiegels zijn en er wordt gecreëerd en zoiets wonderlijks wordt gecreëerd, wie zijn wij dan? Dan zijn wij dus die zonen en dochters. Alleen wij durven het niet eens meer te geloven welke potentie we hebben.
Daar zit het programma. Klein houden. Dat hoeft niet meer. Het United People Team van professionals heeft heel wat bergen verzet. Als vrijwilligers, naast de baan, naast de studie en andere bezigheden. In 10 jaar tijd, dus ver voor de crisis uit, als roepende in de woestijn, hebben ze meer dan 43.000 uren aan arbeid geïnvesteerd in deze manifestatie. Dat heeft een bruto waarde naar een bescheiden salaris van 2,8 miljoen euro's. Dat is er al gedaan. Dus het UPF-team heeft de bal voor het doel gelegd. De vraag is, ga jij hem inschoppen? Want zo makkelijk is het inmiddels gemaakt. Wij kunnen niet veel meer. Het is er allemaal al. Het is nu aan de mensen. Dus ik nodig je uit om mee te doen vanuit je hart. Doe het niet vanuit angst. Doe het niet vanuit je hoofd. Luister naar je hart. Teken die verklaring van vrede. Open een uuraanrekening. En vooral word eeuwigdurend ledencertificaathouder. Want die verklaring van vrede tekenen, die is heel belangrijk, mijns inziens. En dat komt ook omdat ik weet, vanuit mijn eigen ervaring, dat we buitenom het fysieke lichaam ook een onstoffelijk lichaam hebben. En we hebben een energieveld. Dus we zijn multidimensionale wezens. Daar heb ik aan mogen proeven in mijn doodervaring. Dus voor mij is het geen sprookje meer. Voor mij is het een realiteit. En ik weet ook dat alle intenties ontstaan onstoffelijk. Wij zijn die creators. Dus als wij een intentieverklaring met onszelf tekenen op basis van een verklaring van vrede, ook als een onderlinge afspraak aan elkaar, doen we vooral in een energetisch veld een enorme daad. Die zie je nog niet, maar die gaat zich materialiseren en dat is nu gaande. Dus de verklaring van vrede is veel meer als 12 punten waar je van zegt, nou ja, oké, kan ik wel mee leven. We gaan niet meer moorden, we gaan dit niet meer, we gaan dat meer. Maar we gaan dat wel doen en dat wel doen. Maar het is ook zo fijn, want we zijn allemaal mensen. En als we nou eenmaal lekker met elkaar op weg zijn en we ooit die verklaring van vrede getekend. Maar we gaan eens een keer een scheve schaats. We doen iets wat gewoon niet helemaal klopt. Dan kunnen we elkaar toch helpen herinneren van, joh, weet je nog, je hebt toen dat en dat getekend, doe dat nou niet meer. Je kan elkaar toch ondersteunen in plaats van met dat vingertje. Want als je met dat vingertje gaat beginnen, draai hem dan om. Dan heb je nog steeds 3 vingers naar jezelf toe. We kunnen elkaar helpen. Laat daar een basis voor zijn, via de verklaring van vrede en die onderliggende documenten. Ga ze gewoon eens lezen, wie weet. Maar ook, waar ik natuurlijk de nadruk op heb gelegd, die kern, die basis, die 10.000 leden, die dragers, die zijn hard nodig. We zijn er nog niet. We hebben er al, maar we zijn er nog niet. Het is de laatste 2 jaar dat het steeds vlotter begint te gaan, gelukkig maar. Want die 10.000 certificaathouders zijn heel erg nodig. Vooral ook voor de onderste, de aanvraag van de internetbank. Want het geld wat hun binnenbrengen, dat is in de tweede regel, dat is €100. 1 certificaat kost €100. Dat betekent dat je misschien 1 keer per jaar minder uit eten kan gaan. Dat is het offer. Gemiddeld doen de mensen mee voor €200. Dus als ik dat doortel, 10.000 maal 200 is 2 miljoen. Dat betekent dat we aan die voorwaarden voor die bankvergunning kunnen voldoen. Want je hebt nou eenmaal 1,2 tot 1,5 miljoen in kas altijd nodig. Als voorwaarde binnen die bankvergunning. Dat is een hele belangrijke voorwaarde. Dat is een beetje als je een eierwinkel begint en geen eieren hebt. Dat gaat ook niet. Dus je moet die cash altijd hebben. Nou, daar zijn die 10.000 certificaathouders voor nodig. Maar die 10.000 certificaathouders zijn ook nodig voor die realisatie vanuit fase 1 naar fase 2. Dat we ook die verbinding weer hebben met die oude wereld, met Be of Joy Service. Want daar zit uiteindelijk een bedrijfslasten aan van 250.000. Dus als die 10.000 ELC-houders ook nog bereid zijn om actief te participeren door het lidmaatschap te betalen, want dat hoeft niet, maar dat kunnen ze. In ieder geval dat er 10.000 mensen gaan komen die €24 per jaar betalen. Dan hebben we ook onze bedrijfslasten betaald. Nog wel steeds op veel vrijwilligers, maar het draait. Dat is de continuïteit, je bedrijfszekerheid, dat je winkeltje ook altijd blijft bestaan.
Daar zijn ze ook allemaal voor nodig. En vanaf 18 jaar, dat is nu eenmaal nog de grens, kunnen ze meedoen om mede-eigenaar te worden. Je kan het allemaal vinden, dat gaat zo meteen komen. Ja, en dit draait al. Doe gewoon mee. Dat is het Ura-platform. Voor een $10 per jaar kan je al beginnen. Kijk eens rond. Vertel het door. Want dat is ook de boodschap. We hebben hier ergens van die flyers en misschien zit je er gewoon op, dat geeft niet. Maar die flyer, die geeft in de kern gewoon weer van waar het om gaat. En er staan ook die domeinnamen op, die websites die je kan bezoeken. En ergens, ik weet niet waar, maar ergens straks zal een doos of een stapel liggen. Je kan gewoon, ook daar schijnbaar, ergens. Je kan gewoon flyers meenemen. Schroom niet, pak gewoon een stapel en hop. Als je het maar niet gebruikt als aanmaakhout, maar om te delen. En hier zie je het. Als je op de website gaat van unitedpeople.org. Op de homepage, volg pijltje 1. De Declaration of Peace, de verklaring van vrede. Klik, je bent er, je kan hem lezen, je kan hem bekrachtigen. Pijltje 2, klik, ledencertificaat. Makkelijker kan het niet. Lees het, doe mee. Pijltje 3, klik, Ura-platform, doe mee. Of informeer jezelf. En pijltje 4, klik, indien je gewoon zegt, nou ik wil minstens een vrachtwagen van die dingen. Neem dan even contact op via het secretariaat. Bestel dan wat groter. Hè? Dat ligt hier nu niet. Er zijn soms mensen die behoorlijke bestellingen doen. Mooi toch? Het bewustzijn groeit. Maar weten we het nog, wat die minister eens vertelde? Ja, jullie weten het, hè. Dus kan je nagaan, de grootste Pinocchio van Nederland, die zegt gewoon tussendoor ook de waarheid. En dan wordt het lastig, van wanneer is het nou waar en wanneer is het nou niet waar. Bijzonder hoor. We vinden het schijnbaar wel, zeg maar, binnen het duurst betaalde theater van Nederland, dat zit in Den Haag, daar zit de eerste en de tweede slaapkamer. Vinden we het stiekem toch wel leuk, want we verkiezen die man al 10 jaar, geloof ik. Nee, jullie niet, maar de massa doet het toch nog wel. En dan hou ik even geen rekening met fraude, hè? Ja, je weet het niet meer, hè, tegenwoordig. Alles is digitaal. Maar jij en ik zijn nog steeds in verandering en dat zal nooit veranderen, dat weten we hun ook. Dit is waar ze eigenlijk zo bang van zijn. Met andere woorden, het ligt binnen ieder zijn handbereik. We hebben nou eenmaal die debieltjes, gebruik ze dan gewoon op een goede manier. Want die 10.000 ELC-houders, die gaan werkelijk het verschil maken. En mijn vraag is ook, hoe wil je straks in de geschiedenisboeken staan en vooral in het boek des levens? Er komt een moment dat jullie kinderen en kleinkinderen mogelijkerwijs, als dit doorgaat, zeggen, weet je nog, onze opa en oma, dat waren die helden van die tijd. Die hebben ervoor gezorgd dat we in vrede leven. Ik weet dat het gaat gebeuren. Ik ben er zo blij mee dat ik er gewoon een beetje van moet huilen. Je kan het misschien nog niet zien. Ik heb zo mijn best gedaan in de destructie en het satanisme. Ik had zoveel goed te maken en ik heb gezien wat er allemaal mogelijk is. Vooral doordat ik doodging. En ik weet dat wij met het team echt nu dingen in handen hebben die we jullie willen geven om die wereld voor die kinderen zo te maken. En ik denk, en dat is geen denken vanuit mijn hoofd, maar vanuit mijn hart, dat we werkelijk een vrederijk hier op aarde met elkaar kunnen creëren, want we zijn geen rotzakken. We willen geen oorlog. We moeten terug het heft in eigen handen nemen en die gereedschappen staan hier nu. Dus de keuze is nu aan ons allen om alles te goede te keren. Ik dank jullie wel. Zo.
Ja, jullie gaan het doen.